Morgens om 4 uur is het een grote bende in Snits. Alle stritten liggen vol met bierflesjes, jiskapoeden en pizzadozen. Onder man van de gemeente Reiniging de taak om al die troep vast zo'n uren weer op te redden. En dat is een flinke klus. Ja, de meeste maanskoften dan is als het nou is. Het is wel dat het op een steun te morgen en tongen te morgen. En waar te morgen, dan ben je wel de smartste dagen in de regel. Maar, Alle dagen wordt maar liefst 10 ton afval ophellen. 12 mensen binnen het spier om alles weer skin te maken. En dat betekent 10 dagen lang betiet opstaan en hutwerkje. Maar slim vinden ze dat net. Het heeft wel wat. Sneekwerk, het is altijd wel weer gezellig. En ja, en met elkaar zo vroeg opstaan en dan de stad schoonhouden. Ja. Het skimmakwerk begint als de kroegen allemaal krek dicht binnen. En dan binnen nog een soort mensen op stritten. Lastig van de jiska-auto's. Al hebben we er nog geen ongelukken geweest. Het gaat altijd heel goed. Het valt me reuze mee. Nooit problemen, altijd hartstikke goed. Nooit iemand die even een stukje maar rijden wil of iets dergelijks? Jawel, dat hou je altijd, maar ja, daar hou je gewoon rekening mee. De binnenstad moet skinwijzen voordat de bevariëring van de winkels weer op gang komt. En dat is om zo'n uren. En dus hebben ze maar 2 uur om alles skin te krijgen. Want nota is het altijd slagen. De grote blijdschap van de ondernemers. Het ruikt zelfs weer fris, de hoge drukspruit met ik weet niet wat voor luchtje er doorheen zit. Maar het is altijd weer een feestje om de dag daarna weer te kunnen beginnen. Het betekent een soort oerwoorden voor de gemeentereiniging. Zo draaien de meesten nog dagen van mijn liefst 10 en 12 uur. Maar het is van een goede zaak. dus juist voor dorst, hè? Dus juist dat het mooi skin wordt. En het eerste is een bende, als het binnenkomt, is het stuk wat schoon. En dan nou, ziet het een stuk beter uit. Ja? En dat jouwt ik wel voldoening.